lieve mensen. Welkom bij deze nieuwe vakantievlog. Het is pas 8:30 in de ochtend. We zijn al aangekomen in España. Wij verblijven op Senia Campings. En Senia Campings is echt fantastisch. Ik heb namelijk net een plattegrond gezien. Wat we hier allemaal kunnen doen. Uiteraard had ik thuis ook al het een en ander gezien. Maar wat ik nu net heb gezien. Het is nog veel groter en geweldiger dan ik dacht. Wij zijn met het hele gezin. Wij zijn lekker op vakantie. We gaan er echt een hele leuke familievakantie van maken. En Johnny en Tamar en de kids die komen ook. Dus het wordt echt zo'n heerlijke family vacay. En ik neem jullie mee op onze camping holiday. En dit is onze bungalow. Wij verblijven in Kroma 2. Welkom in onze bungalow. 5 plekjesbank, een kamertje. We hebben een keuken. Een bedje. En toiletje. Een hele goede... Nee. Een hele goede middag, wat een schat. Het is mijn happiness. Papa is voor het eerst in zijn leven met zijn gezin op een camping in Spanje. Kijk, vrouwtje, babytje is happy. Ik ben zo happy. Mijn andere twee kinderen zijn gelijk naar het zwembad gerend. Rayas die is net gekomen. Rayas, hoort ons niet? Nee, het is echt een heel leuk plekje eigenlijk. Toen we aankwamen en je kijkt bij de receptie naar achteren, zie je direct de zee. Je bent zo lief enthousiast, maar de vlog moeten we nog even officieel openen. Dat maakt niet uit, dit is onze opening. Alle kijkers die denken, waar welkom in deze nieuwe vlog. We zitten in... Senia Camping, in een prachtig plaatsje. Hoe spreek je het uit? Het zit een beetje tussen Playa Yaro en Calonge. Hoe spreek je het uit? Calonge of zo, toch? Calonge. Anyway, tjoe. Ja? Tjoe. Oh ja, ik zit even gewoon even te genieten. Kijk jongens, ik heb een kaart. Dus wij zitten gewoon echt hier gelijk. Helemaal super de top. En hier is het zwembad. Maar ik ga jullie weer doorgeven aan mijn vrouw, want papa die is te enthousiast. Welkom inderdaad bij deze nieuwe vlog. Wij zijn dus vanochtend gearriveerd. We hadden dus echt een intense nacht, avond, nacht, ochtendvlucht. We vlogen om 6:30 in de ochtend. Niet geslapen. Kleine meid daarentegen wel een beetje in het vliegtuig. Dus dat was fijn. Wij hebben dus een eigen bungalow. En daar verblijven wij met ons hele gezin. En Johnny en Tamara. En Johnny is Ryan zijn neef. Die komen ook aan vandaag. Maar zij zijn met de auto gekomen. Dus ze zullen er over een paar uur zijn. En die verblijven hier in de bungalow nummer 3. Gisteren even bijkomen, want zo'n nachtje overslaan, dat hakte hem toch wel in. Deze meid heeft ook echt zo lang geslapen. Ja, yeah. Wel eventjes gezwommen gisteren. In combinatie met zo'n gebroken nacht heeft ze van 7:00 s'avonds tot 10:30 s'ochtends geslapen. Een paar keer wakker geworden om te drinken en weer doorslapen. Vanaf nu begint de vakantie pas echt. Nu zijn we geacclimatiseerd. Alle spulletjes hebben een plekje gekregen. Johnny en Tamara zijn gearriveerd met de kids. Vanaf nu gaat de vakantie beginnen. Goedemorgen, papa. Goedemorgen, schat. Kijk, we zijn dus nu hier aan het ontbijten. Hier op de veranda van het huisje van Johnny. Dit is Kroma 3 en dat is Kroma 2, dat zijn wij. En ik film gewoon even door. Dan zie je hoe de bungalowtjes eruit zien. Het is dan een ander huisje, dan ook weer een ander bungalowtje. En zo heb je dus heel veel Kroma bungalows hier. En dit is dan nu het huisje waar we dan onze twee binnentafels bij elkaar hebben gezet. Zodat we met z'n allen altijd hier bij Johnny's een bungalowtje kunnen eten. Zodat wanneer de baby slaapt, dat het iets rustiger is daar. En nu gaan we lekker ontbijten. Give me back my ball. En we gaan vandaag naar het strand, dus ik ga vandaag lekker weer vloggen. Ik moest eventjes acclimatiseren hoor, maar het is hier zo fijn op de camping. Ja, cookie. We zien er weer schattig uit. En we gaan vandaag lekker nu eerst even ontbijten met z'n allen en dan naar het strand. We zitten dus nu in een treintje. Die gaat eigenlijk gewoon door heel de camping.
En dan kun je op bepaalde punten kun je daar opstappen. En dan laat hij ons er zo meteen uit op het strand. Dit is het strandje wat bij de camping hoort. Super chill. Ik ben al lekker de zee ingegaan. Juliaatje ook. Dacht eerst even wennen, maar het heeft het heel goed gedaan. Ze vond het niet spannend. Genieten. En we gaan dus nu naar het zwembadje. Kleine zwembadje. En dan loop je dus eigenlijk langs al die bungalowhuisjes. En dan kun je zo naar het zwembadje. Ook voor baby's. Nou, we zijn nu weer lekker terug bij de camping. Ik liet jullie net zien hoe je dan dus eigenlijk zo naar dit prachtige zwembadje kan lopen. Kijk even. Super chill. En ook hier. Ik ga even lekker zwemmen. Hele dag plonsen, lekker genieten, eten, zonnen en lekker met de fam zijn. Hallo lieve mensen! Wij zijn er weer helemaal klaar voor. Wij gaan vandaag naar het zwembad. Lekker de hele dag chillen. Want het is, jawel hoor ja, vandaag gewoon 37 graden. Dat wordt onder de parasol chillen en lekker zwemmen de hele dag. Ga maar, doe maar. Ga maar springen. 1, 2, woe! Hoe gaat het hier met de fam? Zijn we aan het chillen? Yes. Zijn we blij? Hartstikke. Zijn we al geacclimatiseerd? Zijn we al helemaal into the Spain? Ik krijg een lichtjes een kleurtje. Ja, je hebt zeker. Je bent niet meer zo wit, schat. Dankjewel. Ik begin langzaam bij te bruinen. En jij ziet er ook prachtig uit. Lekker kleurtje. Mooiste krulletjes op aarde. I love. En jij hebt ook een hunk. Dat zei ik al vandaag tegen je moeder. Ik zeg, dat wordt wat later. Lekker zwemmen. Zo lief. En mijn liefste, liefste, liefste bootje. En dat is dus zo heerlijk als je op vakantie gaat op een camping. Dan heb je dan in dit geval echt zo je eigen bungalow en je eigen keukentje. En dan heb ik zo'n lieve man die het heerlijk vindt om voor iedereen te koken. En heeft dan weer een heerlijk, heerlijk rijstgerecht met witte bonen gemaakt. Dat eten we dan zo hier op die veranda. Helemaal gezellig en lekker. We gaan ook zeker nog wel uiteten. Maar voor nu hebben we eigenlijk gisteren en eergisteren hebben we ook gebarbecued. We zitten midden in een hittegolf. Maar niet alleen in Spanje, echt heel Europa. Ik vind het heerlijk. Je hoort mij niet klagen. Want hier is namelijk, we zitten best wel hoog. Je hebt echt heel veel wind. Dus je hebt het niet te heet of zo. En wij hangen natuurlijk de hele dag lekker in het zwembad. Good morning. Lekker biertje eten, Tito. Goedemorgen, schatje. Hallo allemaal. Ik heb gewoon van die momenten in de relatie dat je eigenlijk de hele dag krijgt te horen dat je het niet goed doet. Dat heeft iedereen wel eens dat keerpunt. Vooral op vakantie altijd. En als je dan naast je kijkt, dan ligt onze koningin in de beste stand ever. Met haar dochtertje. En dan vergeet je even hoe fantastisch de kerel is. De Sjoe, kun je even vertellen hoe fantastisch ik ben? Je bent fantastisch. Hallo lieve mensen, wij zijn vandaag aan het chillen bij het babybadje. En het is zo'n fijn badje voor als je kleine kindjes of een baby hebt. Deze baby die zit lekker hier bij mama op schoot, lekker te chillen. En ze wordt een beetje gevoerd door zowel papa als stiekem ook een klein hapje van Bowie haar dood. Heb je genoeg gehad dit doen? Heb je genoeg gehad? Mwaaah! Lekker kusje, mwaaah! Mwaaah! Kijk, dit is dus het babybadje. Super chill. Boven dus super leuk basketbalveld. Daar houden ze ook toernooitjes en zo. Dus dat is echt onwijs leuk. En dan ga ik nu heel eventjes naar boven. Want wij chillen dus nu lekker bij het babybadje. Ga ik heel even naar boven. En dan ga ik jullie alle andere zwembaden, niet alle, maar in ieder geval de zwembaden die hier allemaal zijn, even zien. Zeg maar één heel groot bad. Die is echt ideaal voor klein en jong. Of zeg maar jong en oud. En dan heb je nog een bad daaronder. En die is wel wat voor de wat oudere kids. Weet je wel, een dieper bad en glijbanen. Lekker wild en lekker gek. Dus echt voor ieder wat wils. Kom je wat meer voor je rust, kan je het hier vinden. En kom je hier voor gewoon lekker glijbanen, gekkigheid. Dan ben je hier ook op de juiste plek. Ik ga het nu even voor jullie filmen.
kijk, we zijn nu aan het hoog aan een wandel naar de tennisbanen. De tennisbanen. We zitten daar ergens boven in de bergen. Ja, dus als we aankomen, wel je kijken. Zijn we klaar met tennissen. Okay. Leuk om te vertellen. Hier staan dus staancaravans. Die kun je natuurlijk huren. Je hebt ook plekken waar je dus gewoon met je tent kunt staan. Of je eigen auto en caravan. Of dus de bungalows waar wij in verblijven. Hier is volgens mij weer een zwembadje. Ja, dit is dat andere zwembad. Weer een pool. Dus morgen kunnen we ook hierheen. Wat heerlijk. Almost. To the tennis court. Ze zijn nu lekker aan het tennissen. En wij zitten te kijken. Maar natuurlijk vanaf de zijlijn. En echt zo'n leeuw in de moeder. Als er een bal onze kant op komt. Het is inmiddels 8:30 s'avonds. Gewoon lekker buiten. Temperatuurtje. Heerlijk. Ga je ook tennissen? Ja, Bowie gaat ook zo tennissen, maar dat maakt niet uit. Je gaat gewoon oefenen met papa. We hebben het heerlijk. Bowie ook. Is echt een waterrat. Die zit de hele dag in het zwembad te zwemmen. Als je denkt, waar is Bowie? Dan zit ze weer te duiken. En koepeltje te duiken. En flikvlakjes in het water te doen, hè? Bowie heeft heel mooi een nieuw tuintje. En die oude, het eerste melktuintje, is weg. Deze zijn er ook al uit. Ja, onder ook, hè? Dus je hebt nu 3 gewisseld. Betekent, geef me de bal. Wauw. Dankjewel. Alsjeblieft. Hey Toetje. Hier met je zus aan het spelen. Dag zus. Hoi. Hoe is het zus? Goed. Heb je het nice zin zus? Wat vind je van de camping? Eerste keer camping? Nou, tweede keer. Waar was het tweede keer dan? Bij Toverland. Oh, was het ook een camping? Dat wist ik niet. Maar dat is anders, dat is in Nederland. Ja, echt leuk. Ja? 5 minuten. En op de achtergrond ligt Brad Pitt van Baywatch. De zonne. Hier heb je op het strand een restaurant. Daar gaan wij lekker eten. We hebben net ook ons eten besteld. Want daar zijn ze een soort van balspel aan het spelen met een rugby. Nou, je hebt ook een schommel. Daar heb ik net even op geschommeld met deze kleine meid. Die is gewoon weer even heel rustig. Zij heeft haar doorkomende hoektandjes. Echt dat je denkt, ik kon ook best volgende week. Maar uiteraard, op vakantie komen ze door. Het is een heel klein beetje ziekjes ervan. Wat resulteert dat ik een hele lieve cruel baby heb. Die gewoon heel kalm alleen maar even bij mama wil zijn. Korts is in ieder geval weg. Ze heeft 2 dagen korts gehad. En nu is het gewoon natuurlijk een beetje pijn in de mond. Maar dat hoort erbij. Ik weet niks meer van toen ik baby was en tandjes kreeg. Dus zij weet dat later ook niet meer. Dus we are all good. Potje rugby zit erop. Natuurlijk. Oh, was het rugby, ja? Ik wist dat het een rugbybal was, maar het leek niet echt op rugby. Ja, het is rugby. Het is geen merk van voetbal. Oké. We hebben gewonnen natuurlijk. Goed gedaan, mannetjes. Dit soort avondjes, dus dat je de hele dag al op het strand bent en dan besluit ook op het strand te gaan eten. Dat zijn mijn lievelingsavondjes. Kleine baby, mama trots op jou. Mama heel trots op jou. Hier gaan wij eten met z'n allen. Wij zijn weer terug bij de camping en ik wilde jullie eventjes de douches en de wc's laten zien. Want het is echt beeldig. Kijk even hoe hip. Hier heb je dan gewoon allemaal wasbakjes. Allemaal douches. Ik vind het er zo chic uitzien. Helemaal chill. Nou, super mooi en groot en vooral heel, heel trendy, de douches en de toiletten. Maar wij in de bungalow dan, waar we verblijven in de Kroma, hebben we ook gewoon een badkamer en een toilet. Wij hoeven niet per se hierheen. Als we allemaal tegelijkertijd moeten douchen, dan gaat de helft hier douchen. En dan sta ik met haar bijvoorbeeld in de bungalow te douchen. Hi lieve mensen, wij zijn weer lekker thuis. Alles is goed gegaan, de terugvlucht ook. En het was een fantastische vakantie, dus ik wil jullie ontzettend bedanken dat jullie hebben gekeken. Voor iedereen die na het zien van deze vlog zoiets heeft van ik wil ook een keer naar deze camping met mijn gezin. Jullie kunnen de kortingscode LauraSenia22 gebruiken voor 10% korting. Dat heb ik nog eventjes gecheckt bij de receptie voordat ik wegging. Aangezien mijn DM is ontploft met heel veel mensen die graag naar deze camping zouden willen. Ook nog even hier een shot met baby. Mwah.
Zij heeft ook genoten. Ze is inmiddels weer helemaal beter van haar doorkomende tandjes. Ze is weer fully energy en ontzettend temperamentvol. Dus we hebben onze handen weer vol aan deze kleine spruit. Maar het was een heerlijke vakantie. En wij gaan echt volgend jaar 100% zeker weten terug naar deze camping. Het was een feestje. Alles was er voor jong en oud. Echt een hele fijne vakantie gehad. Nogmaals, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Ja!